Hey, goede morgen alle. Het is goed jullie te zijn. Dat zomertijd, we hebben het onderscheidende zomertijd. Waar vandaag een beetje kijken naar zomertijd. Dat zomer de half juni den 21. aangevangen. De heet september den 22. ab. So laat het schijn gaan in deze zomertijd. Ik wirklich live zomer. Ik meer het zo erscheinende zomertijd. Vielleicht nicht ganz so sehr als mein Freund. Mijn vriend die zegt al allemaal op het eind van de hoofdtijd, hij zei, ik kon al menselijk luren waar aanfangs van de hoofdtijd, ik kon al menselijk luren dat het waar zomer is. Ik zei, jong, dat hij is dan een groot hoofd aangevangen. Nou, hij luurt al waar naar zomer. Zomer is een goede tijd. We hebben goede regen gehad, thank you Jesus, right? We hebben Jezus de hand gegeven, thank you Jesus. Ik geloof een beetje dat het veel leichter Jezus te danken voor wat hij gedaan heeft. Is wanneer we beten en we beten in tovertruur en we vrouwen vereinen en dat we wonderen dat het woord rein en dat schafft er ons geloven en maar wat het is gereint heeft dan vergeet we manchmal zum Gott te danken. Ik geloof dat het einfach een beetje voor God komen, God loven en prijzen en danken voor wat het gereint heeft. Ik weet de laatste week voor we een beetje hier het dorp uit en we kijken waar de tractorschap staat voor, er wordt gezet en de farmer die zijn schaftig en vele tractorschappen staan en die zeiden met hoopning dat het wat aangeven. En ik wil ons maar vandaag hier motto spreken, dat we in deze zomertijd wassen, dat we niet bloos wo viel zaten, maar dat we wassen jeistlich, dat we nieuwe vrienden merken en dat we bis dieper gaan met Jezus in deze zomertijd wo we bijna zijn. Ik naam deze boodschap vandaag Jeistliche Joarestieden. Jeistliche Joarestieden. We gaan alle durch Seasons. We gaan alle durch Joarestieden, wat we kunnen zijn. En de ganz beste tijd is de zomer. De zomer is de beste tijd te bijna zijn. En dit is de waarheid voor ons persoonlijk. Dit is de waarheid ook voor ons als kerk. En de zomertijd zijn, dat wordt plus het schijnste jaar. Ik wil een klein beetje history vertellen van Lebenswasser. Some van jullie is het niet wat niet, some had het al veelmaal gehoord, some is het vielleicht wat niet. Een klein beetje teruggaan en de geschichte vertellen van Lebenswasser. En we zijn als Lebenswasser durch verschiedene seasons gegaan al, durch verschiedene Joarestieden, durch winters durchgegaan, sehr kalte winters. En dit is part van onze geschichte als Lebenswasser, aber dat is ook sehr persoonlijk te mijzelf, dat is part van mijn geschichte. En ik ga je zijn wat God geleid heeft durch deze Joarestieden in Lebenswasser en ook in het leven. Lebenswasser vangt aan in 2007, dat we in oktober maand is het mal aanvangt, het vangt summarisch dan aan. Van 30 tot 50 mensen komen te kerk. Pastor Hans Friesen, wir dan de pastor hier in de kerk. En so ik zie niet allemaal de leider geweest hier in deze kerk. Ik word mal bestätigt van Hans Friesen als een elder en later van de elders bestätigt als een leidende prediger. En zo dat we leiderschap changen al van aanvang aan. En onze kerk zetten verschillende dingen wat je geändert heeft. Some goede dingen, some niet zo goede dingen. We hadden een change van pastor Hans Friesen naar pastor Ben Friesen. En dan van pastor Ben Friesen naar pastor Steve Wall. Hij werd de chairman van de kerk. En dan in 2015 dan kwam pastor John als ons lerende prediger te leer. Kwam hij in de kerk neer. En dan in 2017 dan werd pastor Steve de leider hier van de kerk. En hij predigt mij altijd. Hij schoof altijd hier dan in de kerk. En dan in 2019 in juli dan starf pastor Steve, dat nu 7 jaar terug. En dan in 2020
dann war ich der Lehrer von dieser Kirche hier. In der Zwischenzeit sind auch manchmal Elders von dem Team, was da heraufgestaubt, der resigned, was da nicht länger als Elders hat gedient. Du hast auch wenig all das sei, ist all diese Lehrerschaft Changes hier in der Kirche, die wäre schwer. Die wäre kalte Winter. Nicht bloß für mich, aber für die Kirche. Some für die Teams sind bitte alle dicht dabei. Und aber ich sehe durch all diese Seasons durchgegangen. Ich sehe durch die Winterseason durchgegangen, ich sehe die Sommerzeit gewast. Und aber ich jede Mann, was die Fermi sind, hier gewast als Lehrer, ich sage mir einmal, ich stehe auf die Schule von den Lehrern, was die sind Fermi gewast. Und ich glaube, dass eine von den Ursachen, wohin wir hier von der noch sind, und sind durch diese Seasons durchgegangen haben, und was hat gelehrt durch die Seasons durchgegangen. Aber wohin wir doch aber hier sind, dass wenn wir haben eine Vision, wo wir haben wollen, wir haben mit einer Idee, wo wir haben wollen als Kirche, und wir haben Values, wir haben Dinge, die uns wichtig sind, und dort helfen uns durch diese Winterzeit durchgehen. Viele Dinge, die wir tun als Kirche von der, das sind Dinge, die uns wichtig sind, für die Kirche mal anfangen. Ganz zum Anfang sehen wir, das ist uns wichtig. Wir wollen nicht in die Details reingehen, dort, aber viele von den Dingen, die von der haben, die sind uns von der haben wichtig. Aber über diese ganze Zeit, von an, was die Kirche anfängt, bis nu, habe ich verschiedene Joarestieden gesehen hier in der Kirche und auch in meinem persönlichen Leben, wo ich sie durchgegangen. Und so, das will ich diese Botschaft nennen, die jeistliche Joarestieden. Wir gehen da alle durch. Wir gehen alle durch diese Seasons durch, du gehst da persönlich durch, und wir als Kirche sind da durch. Und hier sind die jeistliche Joarestieden. Jeistlicher Winter. Wir gehen alle durch in jeistlicher Winter. Wir gehen alle durch in jeistlicher Vorjahr. Wir gehen alle durch in jeistlicher Sommer. Und wir gehen durch in Herbst, in jeistlicher Herbst. Wir anfangen mit sagen, dass die jährliche Winter, die sind sehr schwer. Winter, die sind schwer in deinem Leben, aus einer Organisation, aus der Kirche, was immer dein Business. Winter sind sehr schwer. Das ist die Zeit, wenn du bereit bist, um das abzugeben. Bis ich sie durch. Schick mich auf eine Insel, ich will nicht mehr ein Mensch sein, ich sie durch, was immer das ist. Wir sind bei dem Punkt, wo wir sagen, ich sie bereit zum Abgeben. Das würde Winter ist. Das sind Umstände, wo wir Berne sind, Circumstances. Vielleicht haben wir uns da was selbst angetan, vielleicht haben wir selbst Fehler gemerkt, vielleicht sind das Dinge, was Menschen uns getan haben, aber wir kommen auf einmal bei einer Zeit, wo wir in der Winterzeit sind und sagen, I think I'm done. Ich glaube, ich sehe durch. Und das interessante Ding ist von diesen jährlichen Seasons, die Joarestieden, die gehen nicht nur rein. So ist Winter, Sommer und Frühjahr, die gehen nicht nur rein, so ist, was wir gewohnt sind. Die kommen und gehen und manchmal geht es eine lange Zeit, was wir in eine Jahreszeit sind. Manchmal sind das kurze Jahrestieden, aber die gehen nicht nur rein. Das ist ein gutes Ding. Manchmal kann die aber jahrelang dir. Die Winterzeit kann manchmal für Jahre lang sein in dein Leben. Und so das sage ich mir so viel, dass wenn wir reich durch die Winterzeit durchgehen, wenn wir reich durch die schwere Zeit durchgehen, und reich mit Handeln und Gott in der Mitte ist von uns Leben und wie Armfrauen, dann braucht es lang nicht so lang weiter, wenn wir da reich durchgehen. Paulus, der wisst auch noch viel von, wenn es nicht alle gut ging und wenn er in der Winterzeit war, er wisst, wenn es schwer wir even in Ministry sind, in der Zeit sind, wo er jährlich die Menschen leidet und ganz am Ende von seinem Leben, das wird eine von den letzten Dingen, was er tut, dann schreibt er einen Brief nach Timothy, nach Timotheus, das wie ein bisschen so sein Testament, sein Will, was er angibt, und er sagt, das, was du sollst tun. Und er merkt Timotheus rein, er will am Reid merken. Er sagt, dass er will von Eng von seinem Leben, er will Timotheus rein merken, für wo Timotheus würde gehen. Und so wie würde ich gerne sagen, dass Paulus der wisst, was in schwerer Season wir, was in Winterseason wir, even when it in Ministry wir. Wir wollen in Vers lesen, 2. Timotheus 4, das Kapitel 4, Vers 2 bis 5. Und das, was Paulus schrieb nach Timotheus. Er sagt, ich predige dort Wort, ob die Zeit reich ist oder nicht, was immer von Season dort ist.
Dus die Season kann vielleicht Wintertiet sein, Sommertiet sein. Predigt das Wort. Blieb bei der Wahrheit. Predigt das Wort. Vermohn und drijf, aber blieb dabei geduldig. Sprech an Motto, dass sie dort erg was lernen. Wer hat mal wem versucht, nur Jesus zu leiden und hat er gedreht? Like threaten. Like, wenn du nicht warst. Das was er gesagt hat, Timotheus. Vermohn und drijf, aber blieb geduldig in diese Dinge, wenn du Menschen liest. Manchmal sagt wie zu sagen, wie wir können nicht weiter, wir können nicht was sein, nicht in der Kirche, nicht bitte die Kirche. Und er sagt hier vermohn und drijf. Vers 3, er sagt, da willst du wat eine Zeit kommen, da wat eine Season kommen, da wat eine Jahreszeit kommen. Und die gesunde Lehre nicht mehr vertrauen wollen. Und sie wollen sich Lehrer anschaffen, die so lehren, als dort ihnen gefällt, dort an der plötzlich die Uhren kittelt. Sie wollen ihre Uhren von der Wahrheit wegdrehen und lieber nach Fabeln horchen. Ich glaube, das ist, wo wir sind in der verdelschen Zeit. Paulus mögt Timotheus dann mit, und ich glaube, dass wir sind auch in den Season. Wir sind in einer Season, wo Menschen sich von der Wahrheit wegdrehen. Und nicht mehr um Worte drehen sich von der Wahrheit weg. Fables oder Fabeln, das sind diese Dinge, wo eine Sei ist, wo eine Wahrheit bei ist. Und das lesen durch, so das kriegt was Instagram und Facebook und da sind viele Sein, das ist nicht die Bibel, das sind Sayings mit Wahrheit dabei. Menschen gleich dort alle zu kicken, zu horchen, als nach der Bibel gehen. Und Menschen drehen sich weg von der Wahrheit, sagt er. Aber du, und das sagt Paulus zu Timotheus, und wenn wir uns das von der annehmen, er sagt, aber du, blieb in alle Umständen durchgedacht und besonnen, like in was immer Circumstance, was immer Season du bist, was immer Jahreszeit du nicht gut bist. Blieb durchgedacht, blieb besonnen, like dein klar, und versei nicht, wann du lieben musst. Wenn du in der Winterzeit bist, gib nicht ab. Gib dich ab und fahr nicht nach der Insel, wo keiner die kann sein. Dort in dein Haus dort einen Evangelist zukommt, und was ist so wie alle Evangelisten, wir gehen alle raus und reden mit Menschen, das ist, was wir sollen tun, Menschen riechen. Und so, versei nicht, wenn du leiden musst. Wenn du in der Winterzeit bist, dann jaff nicht ab. Ich kann, so ich sehe, ich kann some von den Seasons hier sein in unserer Kirche über die Jahr, kann ich sein in mein Leben, und ich kann sein, wo Gott in Kontrolle ist über diese Jahreszeit. Und wenn wir reich mit dort verhandeln, mit den Dingen, die in uns Leben sind, wenn wir da reich mit umgehen, dort merkt, dass es die Jahreszeit bleibt, oder es wieder durchgehen. Wir wollen nicht in der Winterzeit bleiben, keiner von uns will. Und wenn wir da reich mit umgehen, dort merkt der Egerscheid, dass die Jahreszeit bleibt, oder es wieder durchgehen. Hier sind zum Beispiel von einem jährlichen Vorjahr. Vielleicht kannst du die sein hier bin. Das, wo Dinge nie sind, das, wo Dinge frisch sind, das, wo Dinge schein gehen. Jeder einer ist schafft, das ist ein Abregnis, würde wir können sein. Das ist ein bisschen auf der Farm, wenn da kleine Tiere sind, geboren, Farm Animals, kleine Schuppen oder whatever je haben. Das ist ein Abregnis. Kinder an, even Hafen. Nu haben wir ein kleines Schub. Das ist ein Abregnis, das sind nie Dinge. Das ist nie gewusst. Dinge fangen an zu blühen in einem Vorjahr. Das ist Erweckung, das ist Abfrischen. Das ist einfach, was wo Dinge gut gehen. Und sie hat Schein in ein Vorjahr sein. Das ist, wo ein jährlicher Sommer ist. Vielleicht kannst du die hier sein. Jährlicher Sommer ist, bis wo Überfluss ist. Das fällt sich bis das Fall ab, das jetzt Schein. Die Familie ist alle Tüß, was immer das ist. Das Fall ab, das jetzt Schein. Das jetzt Schein in der Sommertit. Das ist eine Zeit von Rieb sein, die Dinge, die waren Rieb. Das ist eine Zeit von Freiheit. Das ist ein bisschen die frische Luft, die da kommt. Das ist eine Zeit, wenn es regnet und die Fenster sind open und so oben, so kommt so eine frische Luft rein. Das ist Sommertit, fresh air. Das ist, wo Fried ist. Alles geht friedlich daher. Das ist Mut. Wir sind mutig. Und wie würde ich können sagen, das ist, where dreams come true. Das ist, wo der Traum einfach wirklich Reality war. Das ist, was der Schein geht. Und das ist, wo wir alle wollen sein. Das ist, wo du willst sein persönlich. Das ist, wo du willst sein in deiner Organisation. Das ist, wo du willst sein in den Dingen, mit was du schaffst. Du willst in der Sommerzeit sein. Und das ist, wo wir wollen sein als Kirche auch. Nannst du Jeistliche ja Hofs. Vielleicht kannst du die hier dazu sein. Der Jeistliche Hofs,
dat wo Transition sind, dat wo Dinge een beetje shifting down. Dit is een overgangstijd waar de dingen ändern. En eerst eenmaal weer het is dit, nu is het anders. En de dingen die veranderen, dat zijn transitions. In den huis dan vangen we een beetje voorzichtig te worden. Met de finances, met de dingen zoals we handelen. En we worden zeer voorzichtig. Dit was niet meer. We zijn in een huis, maar we dat vergelijkt met huis, dat was niet meer. Dat is verlust, dat wat we eenmaal hadden, dat hebben we nu niet meer. Die bloemen wat eenmaal blieën, die blieën niet meer. Dit is een tijd waar we geestelijk meid waren. Meid zijn. En in huis komen we op eenmaal in een huis en ik voel me best einfach geestelijk meid. We hebben bezorgnis, we hebben bedoerd. En ons wordt het een beetje zo angst meeskrijgt. We wonderen wat de toekomst is. De toekomst die zit als zeggen. Dit is huistijd. De bladeren die vallen los van de boom. En dat is een amakalja. Koude wind wat er puist. Huis, dat is niet interessant. Het koude lucht wat er puist. En bladeren vliegen even omhoog. En dat is een huistijd. Hier is een Jeistliche winter. Jeistliche winter, dat is straight out trouble. We gaan einfach naar onze Nachbarn en we zeggen, ik heb trouble, ik zie hem trouble. Nu zijn we in trouble. Dat is de tijd van uitdaan. Dat weet we, waar dat hier zit zo schaft en onze jeent met de appelboom. Die waren uitgedaand. De wiendruivensteden hebben bij ons uitgedaand. En nu hebben we zeer fijne wiendruiven, maar wintertijd. Ik zei tegen den man wat hij de appelboom uitdaan, want hij staat weer waar ik en weer weg voor. Ik wil dat niet zijn. Grote aaster zegt hij af, dan breekt den boom in de grond. En hij zei, no, die wordt meer vrucht brengen, ze staat. Wintertijd is een tijd van uitdaan. In je schaaf kan het zijn, van arbeider gaan laten, heb ik meer arbeid. Ik heb met zo'n wiets gereed, wat in de wintertijd weer. En heb een beetje zwaar het gehad, de schollers zitten een beetje af. En we moeten something met we doen. We zijn in de trouble. Dat gaat niet zijn. Dit is ook waar in de wintertijd waar vrouwen gesteld worden over die visie. Over visie waar du gaan is. Wer bist du aanwee? Voor wat stijst du aanwee? Wer bist du? Wer bist du aanwee? Wie dachten, er wordt allemaal. Dit is de wintertijd is ook de tijd waar die wordt uitgevorderd. En die challenged aan die dingen zoals du dat hast. De dingen wat du leest. Al deze dingen. De dingen wat zoals du schaafst met die je schaaft, die wordt uitgevorderd. Er zijn begrenzen in de wintertijd. Dingen worden afgeknapt, er zijn restrictions. Er zijn pas einfach schwierigheden. En in some cases is het een dodesval. In ons leven is op eenmaal een dodesval, somebody is niet meer hier. En some van jullie weten krijgt van wat ik red. Some van deze wintertijd is ook waar verhältnissen in je schaft, wat immer het is, verhältnissen waar je breekt, nu is niet meer een verhältnis. We zijn in de wintertijd. We worden alle gleich in een voorjaar te zijn, persoonlijk. We worden alle gleich in een zomer te zijn. We willen zijn als kerk, we willen zijn als persoon, we willen zijn in ons eigen leven. En zo, ik heb hier 4 positieve dingen wat we kunnen doen en wat de winter met zich brengt, wat we kunnen zijn. 4 positieve dingen van een winter in die leven, wanneer we dan met de rechte perspectief doorheen kijken naar de winter. En zo, wanneer we door zware tijd gaan, wanneer we door in de wintertijd gaan, hier zijn deze 4 oorzaken voor de winter in die leven, wat ik kan nu kijken. Nummer 1 is, dat eerste ding is, wat positief van deze Jeistliche winter, dat merkt de kniepers dood van dat 4 jaar. De kniepers wat er zijn geweest van het 4 jaar, die gaan dood, die vrieren dood, die komen niet in het nächste jaar aan. We schaffen in de States, we wonen in de States, ik schaffe op een cotton farm en even hadden we meer dingen wat we daar farmen. En in Texas weer dat. En dat wordt het niet jeder winter zeer koud. En mijn wierte zegt, maar
dat we beten, dat we waren een koude winter hadden. Ik zei, wat wel wie een koude winter? Mij is koud. No. Hij zei, we brücken een koude winter. Wanneer we niet waren een koude winter hadden, dan waren we de zomer even feiten met al die bugs en we waren sprayen en we kennen de kniepers meest niet gewend. Ons fehlt een koude winter, dat de kniepers waren alle doodvrieën. En zo we zijn dat hier is dit ook in onze jeugd. Veelmaal doen ze even de appelboom met wasseren, dat die bevrieren, dat de kniepers doodvrieën. Dat is een van de oorzaken waarom ze dat doen. Maar hier is het interessante ding. De vrucht en de kniepers, die waren beide tegelijk. Hij had mal even gedacht, de kniepers en de vrucht, die waren beide tegelijk. En winter, als de tijd, dat is een beetje zoals de tijd dazwischen, wat de kniepers doodmaakt, de kniepers auffrisst, dat die niet aankomen in het nächste jaar. En zo ik wil je some examples geven van wat zijn kniepers. Wat zijn kniepers in dien leven en in mijn leven? Hier zijn some dingen. Some kniepers zijn vielleicht dingen wat we ändern zullen in ons leven. Dit kan zijn onze aanstelling, onze attitude, zoals we andere mensen behandelen doen, vielleicht slechte attitudes, oder zoals we slecht andere mensen behandelen. Dat kunnen knieper zijn. Stalt kan een knieper zijn, wat er wel een beetje metkomt van een jaar en het nächste jaar aan. Verg voor mensen. Ik heb veel met dit geschaft in mijn leven. Ik vielleicht moet leren met dat ik niet vergt heb van mensen. Meer dat schijnt, wanneer jeder einer happy is en ik kan zien wat jeder einem schijnt. En aber fear of man, dat is verg van mensen, dat kan een knieper zijn, waar ons best terughoudt wat de jaar after jaar best allemaal metkomt. Ons zelfs bejammeren met wat er passiert is. We zijn in de wintertijd, er zijn in de wintertijd geweest en we bejammeren ons en zeggen, hoe slecht het is en why me en wieso me God en we roeren te God en beschuldigen God dat het dit zo is. Er vielleicht diesen Idee haben, den Gedanken haben von, dat move lang nicht bosig genug. Ich würde mal bosig gleichen zu moven in mein Leben, an meine Company, an meine Organisation, was immer das ist. Und das Interessante Ding ist, dass Gott der erste aber keinmal nicht abgespielt und dass er sich spaut. Nur nicht in der Bibel finden wir, dass Gott der spaut sich. Nur an Gott. Du sagst, nu muss er sich spauten. Nur nicht finden wir, dass Gott sich spaut. Dat hij aan moet. God zijn schritt is vrede. God zijn schritt is vrede. Hij spout zich niet. En wie zegt manchmal zo, dat zal nu zal dat mal passieren. God de kan, God de wil de wintersproken in die leven en in mijn leven, tem ons uitdaan, als te afmerken en tem de knieper schwach vriend, dat we best geen meer vrucht brengen. Johannes 15, vers 1. Johannes 15, kapitel 15, 1. Da sagt Jesus, dat ik zie de rechte wien steht, en mijn Vater is de wijngaardner. Alle ranken an mij, die niet vrucht dragen, schnitt hij af. Aber alle ranken, die de vrucht dragen, reinigt hij, dat die meer vrucht kan brengen. En zo wat er erop aankomt, is wanneer we durch een zware tijd gaan, wanneer we in de wintertijd zijn, dat we dan verdrießlich worden met God. Ik wil ons bezien, we hebben niet dal worden, verdrießlich worden over God, wanneer we in de wintertijd zijn. De wintertijd kan een tijd zijn, wanneer God ons wil reinigen, ons uitdaan en de kniepers uit ons leven uitbrengen. Ik zei nog eenmaal, wanneer ik me zoveel, we zijn in de wintertijd, God, wat is het in mijn leven? Help me, wijs me wat in mijn leven is. Ik wil het uit mijn leven, ik wil niet hier in deze wintertijd blijven. Wijs me, leven, wat is het dat we door deze wintertijd doorkomen? De tweede positieve ding van de winter is, dat deelt de planten uiteen van die wat de jaarlijk opgaan en die wat de doorgewinterd zijn. Jaarlijke planten, besonders thuis rond mijn huis, zijn planten wat de jaarlijk allemaal gezaaid. Die zijn er bloos voor een korte tijd, die moeten zo gezaaid jaarlijk. Die zijn voor een korte tijd. Zolang het alles schijnt, dan zijn we ook part van dat wat allemaal aangeet. En zolang het alles zo gaat zoals wat ik dat leg, dan zie ik part van dat. Wanneer dat niet, dan zijn we aansloten. Doorgewinterde planten, dat zijn zo'n wat voor vele jaren planten. We hebben dit in ons huis, rond ons huis.
En de winter zit het bis het wirklich alle dood, dat is bis niks, de arbeider heeft het alle afgesneden, dat is bis alle weg. En van daar je gekeken en de bloemen die blieën waren. Schmakke bloemen zijn eruit gekomen, dit zijn derge winteren. Ik gleich derge winteren planten hingen aan het huis. En dat is weinig arbeid. Die zijn daar, die blijven daar. Ik weet, die zijn daar jaar voor jaar. Ik weet al wat van een kleerbloem dat zijn. Die komen op. Die zijn derge winterd. Die zijn einfach hier zum hier blijven. En ik ga dat je zijn rammen aan het huis. Ik ga dat je zijn hier zo in het kerk. En dan wordt van season wie derg gaan. En dan wordt kalt de winter als je was. Hier zijn we. Hier zijn je. Je bent nog allemaal hier. En zo ik wel ons moet merken. Even tussen ans God. Wenn je een God merken, merk niet een God bloß met zo'n wat je ieder jaar zijn. Plant je soms in de plant wat de derg winteren, wat je weet wat er waar blijven. De zomertijd, dan zit allem zit smak, en zit alle fijn de zomertijd. Jeder einer wil ons vriend zijn, jeder einer is ons vriend, jeder einer wil part zijn van de leiderschaft, jeder einer wil part zijn van het team. En aber niet jeder einer is rijdt van de winter. Niet alle merken dat derg in de winter. Sommermenschen zijn niet alle rijdt voor winter. Sommermenschen zijn niet alle rijdt voor winter. Ik heb dat ook gezien in onze jeugd, in onze kerk, in je schafveld, dat mensen handelen niet alle everijn, handelen niet alle zeer goed met de wintertijd, wanneer de wintertijd komt. Some die doen, some die hebben zich dat al een beetje geleerd, wie weet al deze seasons komen, some zijn niet zeer goed in dat. En dit is nog eenmaal voor mij ook nog eenmaal een uitdaging, mij een challenge, dat ik graag omga met een tijd wanneer ik met een hele lof veld, wanneer een wintertijd is. In de zomertijd zit het alle smak, dat zit stroom. Wie gleich zomer hier in onze jeugd, wenn de winter, die zit hier niet zo stroom. Winter zit niet fijn. No winter, want du bist persoonlijk in die leven durch eine wintertijd gegaan. No winter, dan zit du woont de mensen, dat je merkt hebt, wonen mensen zijn bij die gebleven, wonen zijn dat der gewoon krijgt de planten. No de winter, dan kan het krijg zijn, wer dat heeft der gemerkt, die wat er aan die zijn. Nummer 3, wat de wintertijd deed, is dat beweegt ons om betere kleider aan te trekken. In de zomertijd, dan vergeet wie dat een dievel is, dan vergeet wie dat een krieg is. En wie zullen ons alle deze kleider aantrekken van prijs? Wie zo'n groot dat leid dat we God prijzen voor wer hij is en zo goed als hij is. We hebben ons deze kleider aantrekken. Dat is een garment, dat is een everrok van prijs. De psalmist David, die schrijft dit, Psalm 34, vers 2, hij zegt, ik wil den Herrn immer loven, in mijn muil zal immer reit zijn om te loven. Dus heeft zich aangetrokken met dit. David schrijft het in een van zijn ganz schwaarste tijden. Is am willen doodmerken. In de wintertijd. Dan schrijft hij dit. En zo ik geloof, wie zal ons ook leren, zeggen, ik wil allemaal mijn Herrn loven. Prijs zal in mijn muil zijn. Wintertijd is de alarmklok voor nerke soldaten, wat we kunnen zijn. Hat keine Kleider nicht an. Epheser 6, vers 10 en 11, da sagt het, nahm de Gewähren von Gott als de Everschrift. En hij zegt dat zorgt dafür, dat je stark worden durch de kracht, die de Herr je geeft. Leg je dat je scher op. Dit is de West, al deze dingen wat God zegt, wat we ons zullen aantrekken. Wat God ons geeft heeft. God heeft de rij gemerkt voor ons. Ze zijn de rij, trek je de bloß aan. Dat we kunnen den bij zijn vriend waar staan. Dat laatste ding, nummer 4, dat is deze wintertijd, die merkt ons de zomertijd meer rekenen. Want we zijn in de wintertijd geweest, en krijgt dus wie hier nu zijn. We komen uit de wintertijd uit, dat zomer en dat regent. De wintertijd, die merkt ons dus einfach, dat we zomer meer rekenen. We vergeten manchmal, hoe goed we dat hebben in de zomertijd. En we waren alle een beetje entitled en we zeiden, dit is wat ik zie, dit is wie dat ha, en dit is het zal allemaal zijn. En wanneer dingen alle goed zijn en allemaal bloos goed draaien, op eenmaal dan vergeten we dankbaar te zijn. Wintertijd helpt ons manchmal nog wel kijken, dat we dankbaar zijn voor de zomertijd. En zo de vrouw is aan die hier van jou. En wat van season best u?
Wo bist du? Bist du in der Wintertiet? Oder jetzt die das scheinen in dieser Sommertiet? Wenn du in der Wintertiet bist, ich kann die Mut merken, dass du nicht da bleibst. Blieb nicht in der Wintertiet. Ich will die Mutter sprechen. Frau Gott für Hilfe. Änder. Check da, was das sind für Kniepers in dein Leben, was die trägt. Frau um Vergebung. Ich sehe letzte eine Person. Ich glaube, das erste Ding, was dieses tun, ist, go und Frau, dein Partner, deine Frau, um Vergebung. Und deine Kinder. Fang mal tussen an. Komm mit dieser Wintertiet raus. Sei bis mal, I'm sorry. Ich glaube, dass Gott hat einen größeren Plan für uns, ist in der Wintertiet zu bleiben. Wir nicht in der Wintertiet bleiben. Wintertiet ist eine gute Season, wenn wir uns aufmerken mit der rechten Perspektive und gucken, was in uns Leben fehlt, Ruhe zu schaffen. Aber wo das wirklich scheint, ja, das ist Sommertiet. So werden wir so böse ist, mählich durch die Wintertiet durch, dass wir nicht auf einmal in uns Leben sein, ich wir für 20 Jahre in dieser Wintertiet bin, können never Ruhe. Gott will uns da Ruhe haben. Er will, wie soll in der Sommertiet sein, wo das bleibt, wo wir keinen Unterschied mehr. In der Wintertiet merken wir, welche gerade Unterschied. Wir sind negativ und wir sind bereit zum Abgeben. Und so, wenn du in der Wintertiet bist, was immer das ist in deinem Leben, ich will für dich beten. Und bloß Gott Frau, dass er die Wort Weisheit geben, um da zu kommen. Und die helfen. So, ich würde Frau, dass ihr abstehen. Gott, du kannst in jeder einer von uns hier sein. Du sitzt an so Hort, du sitzt an so Gedanken, du kannst sein, was wir denken. Du bist ganz bewusst in uns Leben. Du kannst sein, in was von Area von uns Leben, an sich so viel wie sind. In der Wintertiet, du kannst jeder einem hier sein in das Gebiet. Und ich frage Gott, dass du was sich so viel sind in der Wintertiet, dass du ihnen was Kraft geben, du was ihnen Weisheit geben. Um zu gucken, die zu fragen, was sind dort für Kniepers in meinem Leben, was in dieser Wintertiet soll rauskommen. Dass wir Bild waren können, was diese frische Luft sind, wo die Sommertiet ist, wo die Dinge blühen, wo wir wirklich keinen Unterschied mehr. Wo immer Dinge sind passiert, oder wo immer wir neu krank sind, wo du kannst also hart sein, ich frage Gott, wies uns, was das ist, was wir ändern können von dir. Gott, ich danke dir, dass du was gut sein, dass du immer gut bist, immer bist du gut. Wir wollen dich preisen, wir wollen dich hochheben, wir wollen dich loben für was du das in uns Leben, für was du warst in uns Leben und ja, von uns Weisheit. Durch diese Wintertiet, durch tun wir immer da bin ist. Gott, ja, von uns in Ansicht und Perspektive, zum Lehr und zum Fahrweg kommen, nicht da bleiben, wo wir sind. Du hast uns vermeiert geropen. Es zum Trägseiten, wo es eiskalt ist und wo wir meist verfrieren. Help uns in das zu leben. In Jesu Namen beten wir. Amen.